Op zaterdag 2 november werd een mobiele kluskar in gebruik genomen. Na het openingswoord door Godfried Hendricks werd de kar onthuld door onder andere de kinderen van de Crocodaris. Kijk, daar is hij dan. Hoppakee. Dat doet mij zeker goed. En vooral omdat de kluskar een initiatief is vanuit de Grieze Wies, vanuit de Senaat, vanuit de samenleving. Daar waar behoefte is, eigenlijk al waar jaren over gedroomd wordt, zo'n kluskar in Venray. Ja, dat is nu waarheid geworden. Wat zijn de Grieze Wiezen? Nou, dat zijn eigenlijk 4 mannen die naar het bestuur bij de jeugdvereniging de Hazekeutel zijn we eigenlijk een beetje blijven plakken met wat dingen ontwikkelen, wat dingen samen doen. En ja, eigenlijk in de loop van de jaren is het eigenlijk uitgegroeid tot een groepje van 4 vrienden die eigenlijk heel veel doen voor alles voor de basisscholen, voor de jeugd, dan met carnaval en techniek. Dat is eigenlijk een beetje de basis waar wij voor werken. Nou, we zijn eigenlijk in het verleden begonnen met bolderkarren. En op een gegeven moment hebben we de vraag gekregen er zijn ook scholen die kunnen eigenlijk moeilijk naar de carnavalshal komen voor bijvoorbeeld een rondleiding. En dan hebben we gezegd, nou, dan kunnen wij wel met een rondleiding naar de scholen gaan. En daaruit is eigenlijk een beetje ontstaan van we kunnen ook wel eens klussen gebruiken op de scholen. En van daaruit is eigenlijk een beetje die kar ontstaan. Ja, het is geweldig. Ja, daar zijn wij heel blij mee met die kluskar. Wij hebben het expeditielab al sinds jaar en dag binnen SPOV. Daar komen kinderen heel vaak op bezoek. En daarin worden allerlei lessen aangeboden rondom techniek en wetenschap. Waarbij creativiteit ook een bepaalde rol speelt natuurlijk, maar vooral het werken met de handen, om het maar even zo te zeggen, gestimuleerd wordt. En ook het denken daarover. Maar de kluskar biedt nou de mogelijkheid om het expeditielab komt naar je toe deze, laten we maar zeggen, zomer, winter. En ze gaan de speelplaats op en ze kunnen op de speelplaats bij de school aan het klussen. Hoe belangrijk is techniekonderwijs? Dat is heel belangrijk. Toen ik nog op school zat, toen hadden we niet zo'n kluskar, toen hadden we niet het expeditielab. Ik heb nu 2 linkerhanden. En je ziet nu dat er veel meer aandacht is voor het techniekonderwijs, omdat er ook grote behoefte is op de arbeidsmarkt aan mensen die wel goed met de handen kunnen werken. En de bolderkarren waren er al, hè? En ik begreep, dat zijn ondertussen 55 bolderkarren? Ja, we zijn met een 5 begonnen en toen nog een keer 25 en nu hebben we er 55. En die brengen we op verzoek van de scholen, naar de scholen. Daar mogen ze op timmeren, daar mogen ze op schilderen. Als een keer de bodem versleten is, doen we er nieuwe op. En die halen we na de carnaval ook weer op. En dan kunnen de kinderen daarop klussen. Inderdaad met carnaval en techniek. En dan zeggen we, als je toch meedoet aan de optocht op school, doe dan ook mee aan de optocht in het dorp of in Venray. Eigenlijk stimuleren, techniek en vastenavond. De kluskar is niet alleen voor de carnaval, hè? Nee, de expeditielab gaat die het hele jaar gebruiken. En van 11/11 tot en met de vastenavond is ook de bedoeling dat ze ondersteuning gaat verlenen aan de bolderkarren of thema's met carnaval vastenavond. Dat is eigenlijk de bedoeling van de kluskar. Dus dat vind ik zo mooi, dat de vastelovend, dat de aanleiding hier eigenlijk is om het techniekonderwijs goed onder de aandacht te brengen en te faciliteren hier in Venray.